Meer dan 8600 Curaçaose studenten hebben momenteel een studieschuld bij de dienst Uitvoering Onderwijs, DUO. Dat heeft minister van Onderwijs Merlin Alcarawalé gisteren gezegd tijdens een persconferentie. Het aantal neemt volgens de minister elk jaar toe, omdat er weer elk jaar studenten naar Nederland gaan om te studeren. Volgens haar is de studieschuld die de studenten hebben via de Stichting Studiefinanciering Curaçao minder zwaar dan een studieschuld via DUO. Sinds 15 oktober zijn medewerkers van DUO op Curaçao om studenten te helpen met vragen over hun studieschuld. In totaal zijn er al 600 studenten hierbij geholpen. In de Mondi van Willy Broers zijn gisteren 6 auto's gevonden die volledig waren gestript. Het lijkt gedaan door mensen die er verstand van hadden. Op de mini-kerkhof van leeggehaalde auto's werden in ieder geval 2 Kia Picanto's, 1 Kia Rio, 1 Kia Forte en een Hyundai Accent aangetroffen. De auto's zijn weggehaald en de politie onderzoekt de zaak. Een opmerkelijke zaak gisteren. 3 overvallers hadden in de ochtend geprobeerd een overval te plegen bij Poskabay. Dat lukte niet en ze reden weg met hun auto, maar tijdens het wegrijden ter hoogte van Promenade knalden ze tegen een vrachtwagen aan. De auto kon niet meer rijden en de 3 overvallers zijn te voet in de richting van Zeelandia gegaan. De politie heeft ze te proberen achterhalen, maar dat is niet gelukt. In de eerste 12 dagen na de opening van het Curaçao Medical Center zijn er 3796 patiënten behandeld. De meerderheid moest naar de afdeling radiologie en cardiologie. In totaal zijn 83 mensen geopereerd. Volgens directeur Gilbert Martina gisteren tijdens een persconferentie loopt nog niet alles 100%, maar wordt er hard gewerkt aan de verschillende pijnpunten. Daaronder valt een onderzoek naar een klacht die is ingediend nadat een patiënt is overleden. Verder noemde hij een kortsluiting in een elektriciteitskastje en het onverwachte vertrek van directeur Hans Ketsierski. De nieuwe tarieven voor benzine, diesel, water en elektriciteit zijn binnen. Een liter gewone benzine, Mogas 95, is per 3 december iets meer dan een dubbeltje goedkoper dan het huidige tarief. Het wordt voortaan 1,81. Een liter diesel wordt daarentegen bijna 4 cent duurder. Verder is er per 1 december sprake van een lichte stijging van het elektriciteitstarief en een lichte daling van het watertarief. Tijdens een persconferentie van de minister van Onderwijs in Forti werd gisteren het platform gepresenteerd van mensen die verantwoordelijk zijn voor de organisatie van de 50ste editie van Carnaval op Curaçao. Volgens de minister moeten ze onder meer rekening houden met globalisering, maar ook ervoor zorgen dat carnaval meer en meer toeristen kan trekken. De organisatie zal de komende maanden hard werken aan de voorbereiding voor het carnaval. Curaçao is in de kerststemming. Gisteren werd de kerstverlichting aangestoken in Punda tijdens Punda Vibes. Daarna volgde het Brionplein. Bij de ontsteking waren de ministers van Economische Ontwikkeling, van Onderwijs en Cultuur en van Verkeer en Vervoer aanwezig. Volgens Aqualectra heeft de kerstverlichting dit jaar een extra dimensie gekregen. U kunt zelf gaan kijken, het ziet er feestelijk uit in Punda en Outrabanda.